Dank u wel voor uw presentatie, die zeer netjes getimed was. Zoals u zelf aangeeft, gaan we uiteraard over nu naar fase 2 van deze publieke verdediging. Met name de vraagstelling door de juryleden. En traditioneel is het zo dat we de juryleden eigenlijk vragen om de discussie te openen naar gelang de afstand die ze afgelegd hebben om hier deel te nemen aan deze jury. Dus we gaan eerst naar het Baskenland, naar professor Jon Machain. Please go ahead. Questions will be asked in general in Dutch, except for foreign members of the jury. So please do answer in English to Professor Machain. Thank you very much, Professor Putnik. Sorry. Well, first of all, I would like to say that it's a big pleasure for me to be here in this beautiful city. It's not the first time I'm here, but it's getting back 20 years for me. So it's like a time travel for me to come here. So it's a big pleasure. But also it's a big honor to be a member of this committee as well. So I would like to thank your supervisors and you for the invitation. After seeing that, and as I told you, I was here 20 years ago because I was studying in Utrecht for 2 years, and then I learned some Dutch there. So I apologize because I cannot ask you now in Dutch because I have forgotten all of it. Sorry about that. It would be really a big pleasure if I could ask you in Dutch. I have to say that I have followed the presentation more than I expected because I could remember some Dutch, but it's much easier to follow when you speak and the slides are in English. So after seeing that, I would like to come to the present and not to the past, just to ask you some questions. And well, first of all, I would like to make a comment. It's more a philosophical point of view. And I like very much one of the slides you have put in the introduction, in which you could distinguish between detailed calculations and high throughput calculations, and what's the differences in philosophy between both of them. Because this clarifies things a lot. I mean, in the sense that my background is quantum chemistry, and in quantum chemistry we are mainly dealing with detailed calculations, and we are very worried about that. Very, very worried. So, in general, it's not my case, but in general, people don't trust on the other high throughput calculations. Why? Because if you are looking for trends, and if you are not looking to some effects that might be very important, so then you are in troubles. Because these people say that your conclusions maybe are not correct enough because you are missing something in your philosophy. Well, in this vein, I would like to ask you what happens with dispersion. We discussed something about this in the private defense, but for instance, when in the colloidal crystals, when you put ligands, maybe dispersion can be important. Not in your case, maybe I don't know if atoms are linked covalently, but dispersion can be important. And in your case, you didn't. I think that your trends are okay. Yeah? I mean, but would be very difficult to include. Yeah. So in these studies with nanocrystals, so we consciously did not use dispersion, also due to practical reasons, since it was not directly available when we started in this software. Yeah. But there are, of course, atomic ligands, so I think the influence of dispersion will be limited. In follow-up studies, we are using dispersion, so when you are using phosphonate ligands and so on. And it does make a difference on the absorption energy. Yeah. Of course, in general, the surface of the absorption energy will not be perfect in the absolute value, since it's PBE, so you always have some kind of trade-off between the bulk properties and the surface properties. Then there might be something like RPA, but it's very expensive.
And of course, there is a few. So you have atomic ligands here. The real ligands might have these long tails, which are also not that evident in these facet models. And there are, of course, also temperature effects. So you have to do Phonon calculations, which will also adjust your energy. But here we're really looking at the fundamental aspects of whether the oxidation number sum rule works. And if it works, it also has to work for simple ligands and at 0 Kelvin. But indeed, if you want to go directly to experiments, you should keep in mind that you have dispersion, you have temperature effects, and maybe other edge effects, and so on. Yeah, and then you maybe, if you try to take everything into account, then you are losing the philosophy of high throughput, and then you move to detail. No, it's, I agree with you. And well, since I'm a quantum chemist, and for me it's quite an engineering thesis, in the sense that you are more worried about getting trends, and not in the physics itself, but in the properties that you can apply later. And for me it's okay, I don't have anything against that. For me it's a learning thing. I'm learning with your work a lot, so I appreciate that very much. So I'm trying to think about how can I use your approach in chemistry. In chemistry, like for instance, in reactivity, I work with materials polymeric materials that involve chemical reactions, and in chemical reactions, in this case, I see very hard how you can calculate using high throughput calculations the transition states. I mean, how could you approach kinetic barriers for this kind of, for any kind of reactions? Because one of the main tricks in chemical reactivity is locating transition states, and many times you have to resend calculations and resend. So my point is, it probably is out of your work. I mean, I want to know your opinion, because I want to learn and to translate this to my work. Yeah. I want to know your expert opinion. Do you see in the future, or do you know any people? Because I heard that some people in Amsterdam are trying to do something with transition states, but I'm not pretty sure if it works or not. Or but so for reactivity, so if you really want to look at transition states, then I think it depends what kind of screening set you are looking at. So if you have very similar reactions, you could model one transition state and then use some refining algorithms, so transition state optimization or net calculations and so on, to adapt them a bit and get your adjusted transition states. And of course, if you have really transition states all over the place, which really need human intuition, it will be difficult to perform. You could also, of course, ask, could you, if it's reactivity, are there other predictors for reactivity? So can you look at the charges for Coulomb functions and so on? But yeah, if you really need a transition state, then you should think about, do I have one specific type of reaction and can I do some kind of substitutions, or do you really want to find new transition states, and then you would have to. I don't often find them myself, so you would have to think, what kind of intuition am I trying to apply on this, and then can I make some kind of algorithm out of this, which might be possible. It will take you a while probably, but still geometric algorithms are still possible, and we do have things like the stochastic bands where you can at least find a transition state along a certain trajectory. Yeah, this is the ideal. Ideally, if you have one transition state, you can try to reproduce that with different ligands or different derivatives, but it doesn't work all the time. It's really tricky, but you are right that instead of trying to look to the barriers as the key parameter, we could try to check for other things like thermodynamics, for instance. And thermodynamics probably with high throughput calculations, and you can have a big database of thermodynamics. Yeah, in general, of course, in chemical systems we have more degrees of freedom usually, which can be problematic if you want to do lots of calculations. So you would have simple, highly symmetric systems. You cannot do proteins.
Some practical question regarding the program. Is it free? I mean, anyone can ask for it? It is open source. I have put the client part online already. I'm not sure if it's the entirely the latest version, but if I am asked, I will provide it. And the server side, if you want to try it, you can use it on the current server, but you can also put it on your own website. It should be fairly plug and play. So if you put it somewhere, it should probably work. I ask you this because in the near future I expect that many people, or I don't know many, but at least some people will start trying to calculate throughput calculations, because I guess it's one approach that it's becoming more and more important, in the sense that, as you have explained, you can search for many different kinds of materials and have big databases. And the European Union in the Horizon 2020 program, they are, in some parts, they are explicitly asking for how that's the word? Large-scale computational screening of materials. So this is a real, very interesting tool to try to study them. So maybe you will have news from me in the future. Thank you very much. And for me, it's I'm done. Okay, thank you. And then we move to the university, to Antwerp University, I should say, or University of Antwerp, more correctly. So simply across the river to our colleague Bart Bartoens, who will continue the question rounds in Dutch or English as well. Ik wil eerst zeggen dat ik die werk erg boeiend vond. Ik heb met plezier gelezen. We hebben het in de voorverdediging ook al gehad over het stabiliteitscriterium. Ik wil daar graag nog een vraag over stellen. Ik heb ook gezien dat je de tekst wat hebt aangepast. Je hebt uitgelegd hoe je convex rule eigenlijk gebruikt hebt om te bepalen of een structuur stabiel is of niet. Maar zou je eigenlijk graag willen weten, wat is nu het exacte criterium dat je hebt gebruikt? Is het als het materiaal eronder valt, dan is het stabiel? Het is een buffer ingebouwd met 50 mm boven de condensrol. Dat er een zekere fout nog zit op de BFT-berekening. En ook is eigenlijk een soort van empirisch criterium dat ze weten als de meest stabiele materialen binnen deze regel gaan vallen. Wat is de reden daarvoor dat dat mag? Louter een foutenmarge? Of is dat gewoon fysisch dat dat kan? Er kunnen ook met stabiele materialen zijn en die zullen niet zoveel aan de hal afwijken, maar toch. Maar het is ook wel gewoon gekend dat het bij BFT-types binnen deze buffer valt. Maar hier gebruik je altijd een energiecriterium. Ja, dus nog kinetische criteria. Eigenlijk zou we eens een frequentieberekening te doen om te zien of alles stabiel is en of er nog shape aanpassingen kunnen zijn. Dat was eigenlijk ook een andere vraag, hè, wat met structurele stabiliteit, wat dat is. Dus, hier zijn we eigenlijk geïnteresseerd in of er een materiaal kan bestaan. En we zeggen al, thermodynamisch, deze materialen zullen bestaan. Maar we zitten misschien in stabielste vorm, dus we zouden nog van vorm kunnen veranderen. Maar dat gaat ook impliceren dat er een materiaal gaat bestaan met deze compositie. Kan een materiaal niet stabiel worden door de temperatuur op te drijven? Temperatuursteffecten zou ik in rekening moeten brengen. Die zijn ook wel net ietsje zwaar. Ik heb ook een vraag over het hoofdstuk over de defectscreening. Wat? Germania. Eigenlijk is de vraag, kunnen uw berekeningen iets zeggen over het karakter van het defect? Hè? Of je een shallow level hebt, een deep level, donor of acceptor. Kunnen uw berekeningen dat op dit moment? Dat is deze berekening eigenlijk niet, omdat we dan ook verschillende langstoestanden zouden bekijken en dat deze eigenlijk in grotere cellen zouden gesimuleerd worden. Ja. Is dat zo? Zou je toch niet met die neutrale berekeningen toch al een idee kunnen krijgen van... De bandstructuur van deze dingen zal volledig door elkaar lopen, denk ik, allereerst. En met de energie later op dit, denk ik dat we daar direct iets over kunnen zeggen. Misschien op basis van de positie, als de bepaalde posities eerder een bepaalde toestand zouden aangaan, het lijkt mij onwaarschijnlijk. Maar het u naar een density of states of zo zou eigenlijk in germanium in zuiver DFT hebben we
geen bandgap, dus zullen alle banden gewoon door elkaar lopen en gaan we wel iedere iets kunnen uithalen. Maar ik zie wel dat je HC-berekening hebt gedaan. We hebben inderdaad HSC-berekening gedaan, maar dat is op 1 k-punt gaat 4 vlog. En als we dus de bandstructuur daar willen uithalen, moeten we ongeveer 100 k-punten hebben om een goede resolutie te halen. En dat zou dus 10.000 keer zwaarder zijn in plaats van 100 keer zwaarder. Maar voor één defect zou je dan foto's kunnen doorrekenen. En dan is er de enige kans dat het iets interessants wordt. Bij de berekeningen over defecten heb je PBE, Ja. meestal gebruikt. Nu, sommige van die onzuiverheden hebben ook deelelektronen, types. Ja. Sommige mensen zeggen PB plus U is dan misschien beter. Eigenlijk is een vraag hier, denk je dat dat hier belangrijk kan zijn? En meer algemeen, is dat niet een algemeen probleem met high throughput berekeningen, dat het moeilijk is om een functionaal te vinden die voor al uw elementen goed werkt, zeker omdat je zo'n diverse systemen beschouwt? Ja, dat is inderdaad sowieso een probleem met PB. En inderdaad, PB plus U zou een oplossing zijn, maar dan kan elk van die testen een andere U hebben. En dat is eigenlijk niet zo evident. Daarom dat we eerder rechtstreeks een HSE proberen te gaan tegenwoordig. Dat het dan een correctie zal geven die niet effect is aan het experiment eigenlijk. Ook kan het experiment eigenlijk aan niet gaan bestaan voor de meeste van die transistormetalen. En dus HSE is niet gegarandeerd om echt beter te zijn, maar het is tenminste toch al een stap in de goede richting zonder extra effect. Was dat al een van de redenen om de HSE te proberen? Of? Dat was een van de redenen. Ja. Dus de kritiek die was natuurlijk op germaniumberekening is, we hebben geen bandgap. Gaat dit een effect hebben? En HSE proberen is natuurlijk een direct antwoord op deze vraag. Nu, hetzelfde geldt eigenlijk voor uw K-puntgrid of uw U-cut, of hoe zeg je daarmee omgegaan om te weten of uw K-puntgrid dicht is? We hebben voor verschillende categorieën van defecten, zal ik zeggen, een convergentietest gedaan. In PB, om dus te zien hoeveel wij echt nodig hebben. Er was ook een mastercase voor die eigenlijk een half jaar of zo gespendeerd, een soort van calibratietesten. De HSE heeft ook een calibratietest gedaan, maar dat is natuurlijk meer om de fouten af te schatten. Dat is toch wel tot enkele tienden van een elektronenvolt kan oplopen, de vormingsenergie. Maar dat zijn vormingsenergie die kunnen oplopen tot 8 elektronenvolt of zo, dus op zich valt daarop mee voor trends. Maar we hebben dus convergentietesten gedaan voor verschillende soorten. Algemeen over uw manager, kun je zeggen, wat vind je zelf de meest challenging of meest innovatieve stap die je hebt, die je gezet hebt, en misschien ook naar de toekomst toe? Wat is de volgende uitdaging in dit frame? Ik denk dat het belangrijkste verschil met Q-managing en andere van dergelijke software is wel of meer gebruiksvriendelijk is. Dus het is, je hebt een website met te werken en je hebt Python code op de client side, maar dus we gebruiken Python voor de dingen die geschikt zijn voor Python. En we gebruiken andere code, dus webcode voor de stukken die webtechnologie zijn. En het is dus niet het typische geforceerde dat we zien. In de toekomst, welke volgende stappen zouden zijn? Misschien iets meer de berekening, de resources die we gebruiken opvolgen, zodat we slimmere algoritmes kunnen gebruiken om rekeningtijd te verdelen. En ook dat intelligence screening algoritme een beetje uitwerken, omdat het natuurlijk interessant is als we de rekeningtijd kunnen vermijden. Ik denk dat al 2 goede eerste stappen zullen zijn. Misschien een laatste vraag. Heel algemeen, high throughput berekeningen wordt altijd voorgesteld om de tijd, om nieuwe materialen voor een bepaalde toepassing te ontwikkelen, om die korter te maken. Zijn er al materialen op de markt of gekend waarbij dat gelukt is? Op de markt weet ik niet direct, maar er zijn Custarol zou bijvoorbeeld een nieuwe supergeleider hebben. Er zijn de Materials Project dingen en zo zijn gemaakt, nieuwe batterijmaterialen gemaakt. Ja, maar zijn die materialen ook gemaakt? Er zijn gesynthetiseerd, dus de supergeleider zou gesynthetiseerd zijn. Ik weet bijvoorbeeld dat er een nieuwe, ik ken de masterteam, kwadraat, een supergeleider ook van een zeer gelijkaardige studie van ternair materialen zou gevonden zijn, maar ik weet niet in hoeverre die gekarakteriseerd al is. Het batterijmateriaal heb ik ook niet direct zeker. Ik denk dat er wel bepaalde fotovoltaïsche materialen al gesynthetiseerd worden, maar ik weet ook niet of ze op de markt zijn. Eigenlijk
Goed, meer algemeen vragen ook. We hebben ook berekeningen gedaan op TCO-materiaal, ook een screening. Uw screening van quaternaire materialen toont ook mogelijk goede transparante geleide materiaal of thermoelektrica. Nu, waarom is er dan niet echt een bedrijf dat erop springt en dat probeert te maken? Dus waar moeten wij als computationeel materiaalonderzoekers ons nog verbeteren? Dat wel gebeurt. Het probleem op verschillende niveaus ligt. Eerst dat we gewoon contact moeten hebben met de bedrijfswereld en dat er een zeker vertrouwen moet zijn van theoretische en experimentalisme. En experimentalisme theoretie wat algemeen een probleem kan zijn. Dat zal beter naarmate we kunnen bewijzen dat die dingen ook echt werken. Natuurlijk bij dingen, als we echt een praktisch materiaal hebben, zijn er natuurlijk allerlei praktische problemen, zoals bij de TCO's gaan we die dingen moeten doperen en dan gaan we eigenlijk doperingsstudies op die materialen moeten uitvoeren. En dan is het ook weer een juiste bandgap vinden en zo betere methodes gebruiken. Dus komt er nog een hele reeks achter eigenlijk, theoretisch. Al kunnen we natuurlijk ook rechtstreeks experimenteel proberen. Als er een beste kandidaat is, zou ik zeggen, maar dan moet er dus genoeg vertrouwen zijn naar de experimentalist, experimentele kant. Dat moeten we dus aanvullen. Oké, dankjewel. Goed, dank u collega Sluydts. We gaan verder aan de Universiteit Gent, maar we gaan naar de faculteit Ingenieurswetenschappen en Architectuur, naar professor Sluydts. Dank u wel. Het is nog wel proficiat Michael met een mooi werk en een mooie presentatie. Als experimentator wil ik direct de vragen verder zetten. En ik heb gezien dat je daar een mooie tabel van Mendeleev aan de ene kant de defecten in germanium getoond hebt, aan de andere kant in silicium. En eigenlijk de conclusie die ik daarnet gehoord heb, is dat wat de transitiemetalen betreft, de 3D-transitiemetalen, dat het een beetje twijfelachtig is of die nu interstitieel zitten dan wel substitutioneel. En je sluit af met, eigenlijk komt dat, als ik dan germanium vergelijk met silicium, omdat er voor germanium beperkte data ter beschikking is. En dan is mijn vraag, welke data heb je nu nog nodig om te kunnen oordelen wat de juiste methode is? Of de voorkeur gaat naar PBE of naar HSE? Ja, dat zijn natuurlijk gedetailleerde dus informatie over de vormingsenergie van de defecten eigenlijk in hoge zuiverheids germanium zijn. Dus weet zeker dat die defecten aan het bekijken zijn, dat er geen andere onzuiverheden mee interageren. En allereerst de ladingstoestand ook van die dingen, maar er zijn hier ook een paar problematische elementen, dus ijzer en kobalt en chroom en zo, dat zijn meest magnetische elementen, dus daar moet ook gerade rekening mee gehouden worden. Dan zou je eigenlijk in onze berekening misschien ook wel een deel van het probleem kunnen uitmaken. En heb je nog experimentele input nodig? Natuurlijk is daar nog een heel stuk lid op je tabel. Ja, en je hebt maar over die elementen waarvan dat experimenteel al een en ander geweten is. Zou je dat kunnen gebruiken, extra data? Het zou natuurlijk interessant zijn om experimenteel die dingen volledig aan te vullen, te zien dat het overeenkomt. Praktisch natuurlijk het gebied van de H-troepenberekening misschien een beetje weg, want het allemaal experimenteel bestaat. Maar op zich natuurlijk, de stukken die hier wel bestaan, komen nog vrij goed overeen, ook aangezien dat we geen halingstoestanden hebben meegepakt eigenlijk. Dat zou kunnen impliceren dat energieverschillen daar ook redelijk gelijkaardig zijn tussen de posities, ook als er andere ladingen daar komen. Kan natuurlijk geluk zijn, het is moeilijk te zeggen. En ik heb misschien een beetje een algemene vraag. In principe genereer je met die Q-manager heel veel data. Ja. Als experimentalist in de literatuur wat er allemaal berekend wordt. En bestaat er al heel veel data. Toen ik een hele tijd geleden, ik heb het ook in de beslotenverdeling verteld, bekeek hoe zuurstof diffundeerde door silicium, dan start ik met een literatuuronderzoek en dan waren al wat ab initio-berekeningen te beschikken. En ik heb toen over een paar jaar enkele potentiaalbergingen die gepubliceerd zijn op basis van ab initio-berekeningen gevonden. 1,8 elektronvolt, 2,0 elektronvolt, 1,2 elektronvolt. En eigenlijk gebruiken die, als ik dat artikel lees, hetzelfde parcours dat afgelegd wordt door dat zuurstof. Ja. Kan nu de Q-manager dit repeteren, al die verschillende methodes, en een oordeel vellen wat de beste methode is voor dat
deze onzuiverheid die door gesimuleerd. Kan dat op basis van jouw error handling? Of? Dus natuurlijk, de vraag wat juist is, maar niet geëxperimentele data om te vergelijken of een hoge benchmark methode. En dan natuurlijk, waar het pad is, dat is het pad van afvolging van thermodynamische toestanden, de transitie toestand daar. Dan heb je natuurlijk een specifieke berekening en zou je inderdaad uitroepen kunnen doen, niet op geometrie, maar op de methode zelf. Ja, dus eigenlijk ook een toepassing van Q-manager, dat je een soort van benchmark tool kunt gebruiken. Dus zou je bijvoorbeeld een nieuwe computer hebben, kun je een volledige Q op een identieke manier terug uitvoeren, om te zien dat je dezelfde resultaten hebt. En dat zou je dus ook een keer dus voor alle DFT-methoden andere methoden kunnen doen, gegeven dus dat pad bijvoorbeeld. En is het dan ook zo dat de Q-manager, door al heel veel berekeningen gedaan te hebben, waar dat jij als wetenschapper aanduidt van deze en deze hebben vertrouwen, of kan ik weten hoe de methode zelf aangeeft, welke de beste is? De vraag is natuurlijk of zo'n intelligent algoritme meer gaat zeggen dan gewoon de getalletjes terug op je scherm vergelijken. Maar in theorie mocht daar zeer complexe dingen om te vergelijken zijn. Dus we er algoritme voor kunnen bedenken. In dit geval zou het eerder zijn dat je dus bepaalde getallen eerder gewoon de verschillen tussen die energie gaat vergelijken. Of misschien als je echt een methode hebt en je weet welke de beste is, welke de meest voorkomende is. We hebben ook bijvoorbeeld in onze groep fouten van verschillende code bekeken en dan valt het heel hard op natuurlijk als je 4 verschillende codes hebt met dezelfde methode en een verschil op eentje, dan impliceert het wel waar het bijvoorbeeld een fout zou zijn. Oké, dan gaan we verder en gaan we nu naar de faculteit wetenschappen, Center for Molecular Modeling, collega Verstralen. Michael, ook mijn felicitaties in eerste plaats voor uw heel mooi werk. Het is zeer indrukwekkend en zeer knap allemaal gerealiseerd. En ook de wetenschappelijke resultaten zijn er maar van hand, denk ik. Voor mijn eerste vraag zou ik eigenlijk willen inpikken op een vraag van Dr. Mike. So maybe I should do that in English, so I can sort of follow up on this question. So, to have a little bit of a discussion about it, maybe it's the question that Q-manager would be harder to apply in cases of searching transition states in reaction networks. Let's say that you have also many possible calculations that need to be carried out. You would say that this is harder to do because finding transition states is not at all black box. You need to drill, you need to know what's going on in order to get a reliable result. Actually, density functional theory by itself is just the same, right? I mean, if you don't know the quirks of DFT methodologies or the different functionals, you can actually not safely use it. It's not entirely black box. And I think you could apply the same logic still to transition state algorithms to find different places, and that in many cases, even if they don't find the right transition state, if they map out a larger part of the network, that it could already be interesting. It's just that the approach may be a little bit different, that you cannot simply enumerate all possible reactions of interest, that has to be found heuristically. But other than that, I think it's perfectly feasible to do this. It's slightly different in terms of defining what you want to be computed. But other than that, similar problems, I guess. Maybe one question that I would like to ask is probably related to this. Right, at this stage, Q-manager gets like a big list of jobs to do, and essentially all the jobs that are needed are easily enumerated. They're a large number, but you can enumerate them. Yeah, the assigns an ID basically according to the conventions of the crystallography open database. But would it be possible to also implement algorithms where such enumeration is not really present, but there are also a lot of calculations that need to be carried out? For example, you could imagine searching for a particular material with an optimal property with a genetic algorithm where also at every iteration you have like a massive number of test case or samples to calculate. And this is also typically done in parallel.
would Q-manager be useful in such circumstances, or would that require a completely different architecture? It all depends what you want to do basically within one job. So the core of Q-manager, so without all the software-specific code, let's say, just has the management system. So you have like a start function and end function, and what you do in between is really your own choice. So you could perform a calculation, but you could do anything you want. You could perform 10 calculations, split up to other calculations, and so on. So it all depends just how you want to track it. Of course, a genetic algorithm, maybe you want to do each generation in parallel, and then you could, for instance, create some kind of temporary queue where you would submit those, calculate those, collapse it again, store it somewhere, create new queues, and so on. You could But essentially, the architecture of Q-manager would allow you to do that. Yeah, so it's since it's fairly generic, you can implement it. It's of course always the question how far you go from the original implementation, whether you are coding your own framework within Q-manager or whether you're using the functions of Q-manager, but you can do such things. I think that would be particularly interesting. Also, for example, in the case of searching for these stable quaternary materials, it's a similar, I mean, a large amount of the calculations in the end shows that a certain material is not interesting or not stable at all. So you could wonder, do we really have to do all of them to find that out? Yeah. You have one approach to it, which is this intelligent screen, but probably something like a genetic algorithm. Yeah, that would also be sweet. Of course, it's the question from what do you start? What do you want to mix up? Here we start from one template crystal. So if you're using a genetic algorithm, you need to mix something up to generate you. In this case, you could just you could use the elements. You just could use the composition as the genetic. True. But yeah, it is one of the classical examples. Here we just started the brute force approach. Evolutionary algorithms remain quite interesting. I have no further questions. Thank you. We gaan terug verder in het Nederlands. Wenst de promotor, professor Kottelier van het Center for Molecular Modeling, nog een vraag te stellen? Het zal u niet verbazen dat het antwoord daarop nee is. Het verbaast mij niet. Collega Hens? Liever nee. Dan is het de beurt aan de voorzitter, die deze slide nog eens ziet. En u maakte daarnet de opmerking dat u soms overgaat van PBE naar HSE. En u vermeldde daar de tussenstap van PBE plus U. U heeft één groot probleem, dat is dat die voor elk transitiemetaal verschillend is. En dat er eeuwige discussies zijn over wat nu precies de juiste waarde van U is voor welk transitiemetaal. Maar u zei daarnet ook van, ja, wanneer we vermoeden dat er iets fout loopt met onze PBE-berekeningen, dan kunnen wij naar HSE overstappen. Het was tenminste wat ik begrepen had tijdens uw presentatie. Hoe ziet u aan de PBE-resultaten, zonder kennis van de HSE, dat er waarschijnlijk iets vreemds is? Zonder kennis wordt dat inderdaad moeilijk. Het is dus eerder kennis die we afgeleid uit de ervaringen door veel HSE-berekeningen te doen. Maar ook natuurlijk, we weten dat er een zekere fout zal zitten op de energie. Dus in dit geval, als we bij een interstitiële positie en een substitutionele positie een energieverschil hebben, dan zie je dat dan moet er al zeer veel veranderen voordat die posities zullen omgewisseld worden. De absolute waarde van die energie natuurlijk is dan nog iets anders. Die zullen sowieso een beetje afwijken. Maar de trends zijn al wat moeilijker, dat we ook zien bij resultaten waarbij de posities niet zo snel omwisselen. Maar in dit geval, waar misschien maar een halve elektronenvolt of minder tussen de twee posities zitten, kunnen de exacte waarde, de absolute waarde, misschien toch wel iets meer aan uitmaken. En dus de correcties die we eigenlijk aan PBE toevoegen, zullen dus significant worden. En dan misschien nog een meer algemene vraag. Het is zo dat wanneer we kijken naar de omstandigheden waaronder experimenteel werk wordt uitgevoerd, en je vergelijkt dat met hetgeen wat eigenlijk inherent is in kwantummechanische berekeningen, of dat het uw DFT of golffunctie gebaseerd is, hoe belangrijk schat u al die effecten in? Temperatuurseffecten, omgevingseffecten, druk, etc. Ja, het hangt natuurlijk af van wat de eigenlijke toepassing is.
Zoals ik al eerder zei, als het echt belangrijk is wat de exacte waarden zijn, als je echt exacte concentraties wilt enzovoort, dan zijn die temperatuureffecten uiteraard zeer belangrijk, want het allemaal exponentieel met die vermissienergieën varieert enzovoort. Als het lage trends zijn, dus we willen weten welk defect in de hoogste concentratie bijvoorbeeld zal voorkomen, dus de minimale energie gewoon over de hele set, denk ik dat dat meer stabieler zal zijn bijvoorbeeld, maar de absolute waarde dan van de concentratie er zo dan voor temperatuureffecten toevoegen. Dus het hangt echt af, willen we trends zien of willen we echt een specifiek getal dat in die condities geldt berekenen. En dan misschien nog één korte finale vraag. Ik zie dat er enkele mensen op zijn minst aanwezig waren van de supercomputer service van de UGent. Maar ik heb geen idee, ik denk niet dat ik zo nog meteen zie hoeveel users er zijn van de HPC-omgeving aan de UGent. Maar veronderstel is dat 50 gebruikers de Q-manager beginnen gebruiken. Wat gebeurt er dan met de clusters? Wel, eigenlijk zou het in sommige manieren voordelig kunnen zijn. Bijvoorbeeld mensen zijn die 10.000 jobs willen doorrekenen en die dan gewoon allemaal te samen in de wachtrij sturen. Hier hebben we nog een extra wachtrij. Dus het heeft, als we bijvoorbeeld genoeg berekeningen in de wachtrij zetten voor heel de cluster te vullen, heeft het geen nut om er nog meer toe te voegen. Het gaat pas wanneer ze uitgerekend zijn, gaat Q-manager beslissen om er nog uitgevoerd worden. En die gaan toegevoegd worden. Ook door een beetje load balance te doen, dus het verdelen over clusters, kan het ook helpen dat er bijvoorbeeld als de ene weg staat, dat we dan een beetje verkeer van een drukke cluster naar een lichtere cluster doen. Dus in die zin is het ook eigenlijk voordelig. Natuurlijk, als we echt allemaal gaan spannen in andere clusters, kan dat wel een beetje pijnlijk worden. Maar we zien al genoeg dubieuze dingen op al deze clusters gebeuren, dus ik denk dat De wet van de grootfamilie. Dit is een publieke verdediging. Dat betekent dat het publiek hier ook een essentiële rol te vervullen heeft. En de vraag is dan ook aan u, wie wenst er nog één of meerdere vragen te stellen omtrent het werk of de presentatie die u zo net heeft gezien? Hou u vooral niet in en laat u gaan. Op een bepaald moment hoor ik u vertellen dat je een materiaal of x aantal materialen had ontdekt die stroom geleiden in één richting. Hoe werkt het eigenlijk als concreet? Het is door de bandstructuren te bekijken, zien we dat we eigenlijk perfect vlakke banden hebben in één richting. Dus dat steeds eigenlijk zowel op productieband als productieband. In de andere richting hebben we zeer steile banden die op snel transport zijn wijzen. Uiteraard moeten we de bandstructuur van de EFT een beetje uitkijken, maar het blijft toch een interessant feature, zal ik zeggen, van de structuur. Er is nog een vraag? Ja, een vraag over de derde toepassing. Dus je hebt daar getoond dat je door een beetje intelligent te screenen de totale rekentijd kunt inkorten. Maar natuurlijk, het opstellen van zo'n model om intelligent te screenen kost ook rekentijd. Is dat een belangrijk aandeel? En zeker als je naar complexere modellen gaat, kan dat belangrijk worden? Of is dat eigenlijk te verwaarlozen ten opzichte van de totale rekentijd? In dit geval is het een neuraal netwerk en dus het trainen van een neuraal netwerk duurt misschien 1 minuut of zo. Nog wel, in dit geval stellen we eigenlijk een fasediagram voor elk materiaal om die vormingsenergie binnen het fasediagram op te stellen. En dat duurt nog wel een paar uur omdat we echt alles moeten doorlopen elke keer als we ons neuraal netwerk updaten. En zo gaan we snel te kunnen worden. Maar op zich, ten opzichte van de eigenlijke DFT-berekeningen valt dat nog best mee. Maar misschien met de huidige manier om die vastdiagram te berekenen, zou ik die bij elke berekening doen, maar om de, laten we zeggen, zoveel procent van het dataset neuraal netwerk is updaten. Valt vrij goed mee qua rekenen. Nog vragen vanuit het publiek? Indien niet, dan zal de jury zich nu terugtrekken om te delibereren over het al dan niet toekennen van de graad van dokter in de wetenschappelijke chemie. En wij komen dan straks terug met ons verdiend.
achteraf gekomen. Maar? Nee, maar dat is eigenlijk op zijn.